Wat een prachtige dag, joh. Volop simmerwaar en simmerwarmte en de zinnen erbij. Maar dat zal morgen toch wel wat oors wezen. De temperaturen komen minder heeg te liggen. Maar het positieve van morgen is dat het in de middag heel droog is. En dat geldt ook voor de joentijd. Wel, joen is het nog warm in uw provincie. 17, 18 graden direct aan zee. En zo'n 22 graden via de provincie. En dat is om een urenwacht. Misschien is het zelfs al 23 graden nog in het zuidoosten. En dan let er joen en vannacht. Betiden Rijn, maar een buiig karakter. De tongerkons lijkt er bij u krek net in te zitten. Maar het wordt wel even wierd. Ja, de temperaturen 10,5 graden. Neem het maar een milde nacht voor de tijd van het hier. En de wind die komt wat meer uit het westen en het zuidwesten. Maar die zal matig wezen. Misschien wel vrij krachtig in het kust- en waangebied. En dan morgen, Koninginnedag. Ja, we hadden al eerder zijn dit weekend. Net heel dol wis, maar ik denk manier eerst nog eens even wat lichter aan. Daarna het droge waar. En dan letter in de maand in de midden droeg waar. Maar nog even de zinnen erbij. De oranje zinnen. Temperaturen minder heeg, 13 tot 15 graden. Maar het droege waar wil ik wat. Een matige en krachtige wind uit westelijke richtingen waaien. En dan terug naar de joentijd, droeg. En dan terug naar de orendagen. Sneeuw, snijden manje. Temperaturen om het bij de 13 graden heen. Maar de mooie vakantie toch het net min. Want al deze dagen droeg. In de nacht misschien eens even een bui of een buiken. Maar dat stelt net volop voor. Nee, droeg waar. En hoe het verder uitpakt, tak een beetje. We maken morgen. Maar weer even in het waarsje.